belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Een groep van in totaal 9 mannen en 1 vrouw in de leeftijd tussen de 19 en 32 jaar is gisteren voor de rechter verschenen. Ze worden verdacht van het plegen van in totaal 20 overvallen. Leden van de groep drongen midden in de nacht huizen binnen om vervolgens met bedreiging van een vuurwapen bewoners te beroven van hun geld of sieraden. De meeste slachtoffers waren ouderen. Er zijn hoge straffen geëist voor de groep en alleen 3 mensen hebben vrijspraak tegen zich horen eisen. De rechter doet over 3 weken uitspraak. Er is nog geen akkoord tussen Nederland en Curaçao over nieuwe leningen om de gevolgen van de coronacrisis op het eiland op te vangen. Dat heeft staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties gisteren laten weten. De Curaçaose premier Eugène Ruggenaat had eerder deze week gezegd dat er overeenstemming was bereikt. Volgens Knops gaat het echter om hoopvolle signalen, maar lopen de onderhandelingen nog. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Coalitiepartij MAN kan zich vinden in het voorstel dat nu op tafel ligt voor de oprichting van een orgaan voor hervorming en ontwikkeling. Dat heeft partijleider en minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina gisteren tijdens een persconferentie gezegd. Ook de partijraad en de fractie van de MAN hebben laten weten zich te kunnen vinden in het nieuwe plan. Volgens Martina is er veel werk te doen op Curaçao en kan de OHO daar goed bij helpen. De partij was in eerste instantie fel tegenstander van de invoering van een Caribische hervormingsentiteit. Op Curaçao zijn gisteren 29 nieuwe coronabesmettingen geregistreerd en dat is een dagrecord. Dat betekent dat het het hoogste aantal besmettingen op 1 dag tot nu toe is. Er zijn in totaal 234 mensen besmet op het eiland. 3 mensen liggen met corona in het ziekenhuis. Het aantal besmettingen is nog niet verontrustend volgens de autoriteiten, maar groeit wel gestaag. Op Aruba zijn veel meer mensen besmet, maar daar neemt het aantal gevallen de laatste tijd juist af. Sint Maarten telde woensdag 9 nieuwe besmettingen. How does D-Point work? Charging your car is like charging your phone. At home, just plug the D-Point cable into your car and start charging. At work or at public parking spaces with green areas, plug in the D-Point cable. Swipe your D-Point token, and you're all set and done. For more information, please visit dpoint.net. Charging instructions can be found on every D-Point. De overheid vraagt al lang aan de bewoners van Curaçao om samenscholingen te voorkomen. Toch komen er nog steeds veel mensen in grote groepen bij elkaar. Afgelopen dinsdag heeft de politie en MEO 8 vestigingen bezocht om te kijken of mensen zich aan de regels hielden. Het gaat om truckypangs, restaurants, bars en casino's. 1 truckypan werd gesloten omdat er harde muziek werd gedraaid en de papieren niet op orde waren. Een ander restaurant werd gesloten omdat hij ver na de verplichte sluitingstijd, 10 uur 's avonds, nog open was. Autoriteiten hebben gisteren een restaurant op de Blanquillaweg gesloten. Er was sprake van ronduit onhygiënische omstandigheden in de keuken. Verder was er ook een geldmachine in de zaak aanwezig en zoals bekend is dat verboden. Het stationsschip van Defensie, Zijne Majesteit Groningen, kan na 2,5 maand weer beschikken over een NH-90 maritieme gevechtshelikopter. De helikopter vervangt het in juli gecrashte exemplaar. Bij dat ongeluk kwamen 2 militairen om het leven. De NH-90 is de afgelopen dagen op vliegbasis Eindhoven gereed gemaakt voor het luchttransport. Het toestel is in een C-17 transportvliegtuig geladen en gisteren op Curaçao geland. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.